als ooit gedaan. Nee? Oh, wat jammer. Maar dit is zo'n leuk tafereel. Is het opgelopen? Ja, dat zie ik. Mooi makers van Horst. Maar goed voorbeeld doet volgen, toch? Ja, dat is de bedoeling. Ja. Is dat de kleinzoon? Mevrouw, is dat de kleinzoon? Ja. Ja, dat is hem, hè. Dat is al hier lang, hè. Het mis. Ja, hoor. Maar zo oud is dat toch nog mee? Hoeveel jaar is het niet? Is zoveel aan het helpen? Ja? En hoeveel zakken heb je al vol? Eén. Met je nog veel. Eén met veel. Net begonnen, hè? Of was net begonnen? Ja. En waar woont je? Ben je in de buurt? Bij die zwarte auto. Oh, bij die zwarte auto. Daar woont oma daar? Ja. Oh, nee. Wie woont er? Hé. Hé. En wie woont er nog meer? Bij de zwarte auto. Nee. Mama. En papa. En papa. En verder nemers? Ella. En die nog meer? Tim. Nee. En moest ze niet op school zien? Dat was ik al net geweest. Oh, dat was al op school? Ja. Oké. Okay. Is oma, is de product, want geen product. Horsters tegen hem. Ja, ja, ja. Maar dan praat hij Nederlands terug. Ja, half. School, hè. Ja, ja. Hoi. Kindjes van de school, hè. Praat ik heb ook een dochter, die heeft ook heel lang alleen maar Nederlands gepraat. En nou... En op een gegeven moment kunt het. Ja, toch? Ja. Ja, dan nemen ze over, hè. Maar dialect is ook belangrijk. Zeker. Of niet? Ja, hè. Hey, wie hoort ze ook alweer eens? Ik versier het hier niet, denk ik. Zeg het maar in hoe het Nederlands. Hoe heet jij? Kas. Raf. Oké. Okay. En Raf, hoe oud ben jij? Ik tel vier vingers. Klopt dat? Ben jij vier? Oké. Okay. Hey, komen daar nou grote mensentanden bij jou? In het midden. Ja. Ja, hè. Hé, maar Raf, deed dat geen pijn toen die tandjes eruit gingen? Nee. Nee! Nou. Gevallen, hè? Ja. Ja. Heel erg gevallen. Vind je dat leuk? Schoonmaken? Ja. Samen met oma? Ja. Doet je dat altijd op dezelfde dag? Als we zien dat nu er is. Dan doe je dat. Hier, nee, hè. Maar de meeste mensen die doen dat niet. Die lopen er langs en die... Ja, weet ik, ja. Jong geleerd is oud gedaan, denken wij. Dat zijn dat toen we deze kant op leven. Ja. Hè? Als mama naar het bos gaat wandelen, neemt ze ook al de zak mee, of niet? Ja. Oh, kijk. Waarom? Met de paplepel. En de mama van Raf is een dochter van oma? Ja, ja. Oké. Okay. Maar dan heeft de mama van Raf dat waarschijnlijk ook van oma gekregen vroeger. Ja, ja. Wie zei dat ook aan? Niks tot te vallen. Alles wat je meeneemt, dat wil mijn oom zien. Hè? Of nee? Waarom moeilijk doen als het makkelijk kan? Dat bedoel ik. Iedereen moet zijn steentje bijdragen. Dan komen we er wel in deze wereld. Ja. Hè? Dat is toch? Ja. Maar dat vind ik eigenlijk wel weer heel leuk dat we ook nou samen aan het werk zijn. Want als we dit nou kunnen laten zien aan de andere mensen die nou zitten te kijken, dan doen die dit misschien ook wel. Dus een keer dukker. Dat zou wel fijn zien, of nee? Hè, gezichtje? Ja, ik heb maar dicht bij oma staan. Ja. Hé, hey, maar ik heb hem nog niet weet je hoe dat moet, Raf? Ja, hoe gaat dat dan? Dan leggen ze een pulletje van neerleggen. Dan ga jij dat kijken of het jou lukt.
knippen. Doe maar. Doe maar. Hier knijpen. Doe nou op de hele tijd. Doe maar. Oh nee, hij wil niet. Hoppa, zo moet dat, hè. Zo gaat dat. Ja. Maar dat gaat alleen dit stukje normaal gesproken? Nou, die gaan hier. De hoek, zeg maar. Hoofdstraat. En dan door bij de parkeerterrein. Dan mag je even een rondje. Ja. Ja, ja. En de school, in. Door we op dukker waar. Ja. Maar nu heb ik er maar eentje bij mee. Dan maak ik het broertje ook mee. En dan... Wie al de steen? Zes. Zes. En dan hebben we twee knijpers, hè? Ja. Ja, want oom heeft nou een handschoentje aan. En wij hebben geruild. Nee, was dat? Dezelfde handschoenen, hè? Hé, hey, maar Raf, krijg je geen koude handen dan? Nee? We zijn alleen maar werkers. Wij zijn alleen maar werkers. Ja. Raf is een bikkel. Die kan goed werken. En wat doet Raf nog meer, Geer? Wat vind je nog meer leuk, Raf? Bouwen. Bouwen? Ja. Met? Lego? Nee, met papa. Met papa bouwen? Gereedschap, hè? Dat vindt hij het leukste wat er is. Gereedschap? Ja, gereedschap en dan met papa meelopen. Papa is loodgieter, hè? Nee. Ja. En dan doet hij dat ook heel Geer. Dus als papa gaat werken, dan moet ik Raf wel eens mee. Maar soms ga ik met mama naar papa zijn werk ook toe. Dus dat wordt misschien later ook nog wel een loopje. Ja, dat is wel een doekkind. Ja? Ja? Een erg doekkind. Ja. Altijd klaar, hè, jong. Hoeveel kleinkinderen heb je? Zes. Oh. Ja. Heb ik ook nog een beetje tijd voor ikzelf dan? Genoeg. Genoeg, hè? Ja. Wat doet oma hier? Nou, mijn leven bestaat uit vrijwilligerswerk. Dat vind ik goed leuk, zo te zorgen. En hij had het eigenlijk in één woord gezegd. En denk je ook wel eens aan hemzelf dan? Nou ja, zeker. Ja? Ja, ja, ja. Want dat... Hier haal ik voldoening uit, hè? En dan zit het neer. Hè? En in de zorg ook, dan krijg je het schouderklopje. Wauw. Dat ziet. Oh nee, ik denk, dat is de man, maar... dat is de man, ja. Die denkt, oh, die hebben we gewaarschuwd. Oh, Christje staat gewoon zeggen, denk ik. Dat is de buurman. Ja. Ja, dat trekt, oh, nou, nou heb ik jouw mama ook gezien. Mama die al zwaaien. Is mama de liefste, Raf? Liefste mama, ja? Een hele lieve mama, hè? Hey, maar ook in de zorg. Ah, kijk. Ja. Ja, was dat vroeger belangrijk in de opvoeding vroeger? Van let op elkaar, let op anderen? Ja, ik heb zelf 4 kinderen, hè, dus dan giet het ook een beetje vanzelf. Ja. Nou. Nee, dat heeft goed gegaan. Ze letten nog steeds goed op elkaar. Dus, ja? Ja. Mooi gezin. Zeker. En wat bedoelde je nou met een schouderklopje net? Oh, dat als je bijvoorbeeld de ouderen geweest ziet en dan dank je wel wat je van zo'n mens kreeg of zo. Het hoeft maar heel klein te zien, hoor. Maar ieder mens heeft... dat vind ik wel. Dat ze noemen vrijwilligerswerk, hè, maar het is toch leuk als je dan een... dat toch een keer een bedankje of een... En het hoeft niks materieels te zien, hè. Nee. Maar gewoon een vrouw van 96 die dan tegen ons zit, wat fijn dat je er wel wordt, hè. Dat is gistermiddag. Ja, dat deed ik het voor. Een mevrouw van 96? Ja. Ja. En wie werkt dat dan? Dan gaat je gewoon naartoe en dan gaat je samen iets doen? Ja, ja, nou in de winter is dat moeilijker. Nou ga ik gewoon op bezoek en een luisterend oor, een kopje koffie. Dat zat. Ja. Die leeftijd hebben ze veel meer nodig, hè. Behalve een luisterend oor? Ja, gewoon mens, aandacht. Ja. En dat ontbreekt wel eens mij, hè. Ja. Ja. En ziet je door via uw werk misschien ook ingewerkt? Nee, via partijen, ja, we hadden allemaal die instellingen. Moest er gewoon één zien. Dat was het beste, hè. Dat, het goedkoopste van Nederland. Maar het is nou eenmaal dat je hier veel zorgdingen hebt, hè. Ja. De marktwerking, hè? Ja, ik vind dat eigenlijk maar niks. Ik denk,
één grote zorginstantie en alles centraal inkopen, dan kost het veel goedkoper. Kost dat... de premie ook een bier. Ja. Is gewoon, hè? Dat zul je wat zien. Ja. Mooi manneke. Die gaan verder, of nee? Ja, want die zak die moet vol. En je wordt pas net begonnen. Ja, dit stukje heb ik pas gehad. En dan blijft hij gewoon dat ganse rondje, blijft hij fijn bij oma? Ja. Dat gaat heel goed. Mijn lieverd. Hé, hey, Raf. Doe zo een beetje op oma letten dan. Ja? Samen. Samen. Nou, veel plezier. Komt goed. Ja.